Goedenavond en welkom bij de allereerste aflevering van Inside Out. Ik ben Abigail, dat is Marciano en ik ga hem vandaag helemaal inside out keren. We gaan het vandaag hebben over het datingsproces en Marciano gaat door het vragenvuur. Priro! Het datingsproces. Wat houdt dat nu eigenlijk in? Voor iedereen betekent dat iets anders, waardoor er vaak issues en onbegrip ontstaat. Vrouwen praten met andere vrouwen, met hun vriendinnen over het datingsproces. Maar wordt het nu niet eens tijd dat we het vanuit het perspectief van de man bekijken? Wat denk jij over het datingsproces? Laat het me even weten in de comments. Marciano, welkom. Leuk dat je er bent. Leuk dat ik er mag zijn. Yes. Nou, laten we gelijk beginnen. Het datingsproces. Wat houdt dat voor jou in? Elkaar leren kennen. Ja, elkaar leren kennen gewoon. Dus alleen elkaar leren kennen. Dus als je met iemand aan het daten bent, dan ben je elkaar gewoon beter aan het leren kennen. Of ben je ook ergens naartoe aan het werken? Of voor jou? Ja, ik denk dat elkaar leren kennen. En dan kijk je verder. Als je geen, hoe heet het? Als je het niet voelt, er is geen klik of... Nee, als je geen verwachtingen hebt, dan is het makkelijker om kanten op te gaan, zeg maar. Voor mij. Voor jou, oké. Voor jou, ja. En wat bedoel je met geen verwachtingen hebben? Bedoel je dan letterlijk gewoon van... Verwacht helemaal niks van me, verwacht niet dat ik je bel, verwacht niet dat ik... Oh, nee. We kunnen dat wel bellen en gewoon spreken, maar welke kant het op gaat. Want als je elkaar leert kennen en je zegt bijvoorbeeld, je wilt iets beginnen bijvoorbeeld, en je leert elkaar kennen en je wilt niks beginnen, dan is het teleurstellend. Dus beter zet je geen label en leer je elkaar gewoon kennen. Okay. En als het leuker wordt, merken jullie het. Als het niet leuker wordt, dan merk je het ook wel. Want voor veel mensen, tenminste veel vrouwen, die hebben ook aangegeven dat voor hun het datingsproces eigenlijk over het algemeen, elke vrouw is anders, maar over het algemeen betekent het datingsproces voor de meeste vrouwen dat je eigenlijk wel, je werkt ergens naartoe. Dus je bent niet verplicht om iets met elkaar te beginnen, maar er wordt wel verwacht dat je wel gaat kijken van, hey, pas je bij elkaar? Wil jij kinderen niet? Dat je wel over serieuze dingen gaat praten en dat je wel ergens naartoe werkt en niet gewoon alleen chillen en leuk en verwacht gewoon niks en dan zien we het wel. Maar als jij gaat daten met iemand, met een vrouw, wat je zegt zelf, ze moet niet veel verwachten. Maar zeg je dat ook tegen haar of doe je maar gewoon wat? Nee, het is niet van veel verwachten, het is gewoon van geen label geven. Je moet het geen richting geven, het moet allemaal gewoon open en natuurlijk zijn. Ja, want je hebt geen relatie, dus... Sowieso dat als je date, heb je al een bepaalde interesse naar elkaar. Dus het feit dat we daten is er al een eerste interesse. Ja, maar je hebt verschillende interesses, hè? Je kan seks hebben als interesse. Je kan denken van, ik wil haar wel in bed krijgen. Dit is ook een interesse, maar je hebt niet per se interesse om verder te gaan met haar dan. Nee. Maar als ik met iemand ga daten, dan gaat het wel om de karakter. En ben ik nieuwsgierig naar hoe dat uitpakt en hoe dat verder in zit. Maar je begint dus aan het datingsproces of je komt iemand tegen, je vindt haar leuk of zij vindt jou leuk. Bespreek je dan wel met haar van, kijk, luister dan, ga niks verwachten en ik wil voorlopig geen relatie. Of ga je gewoon lekker daten, jullie gaan naar bed met elkaar en dan daarna zie je wel hoe het loopt. Het ligt er eigenlijk aan hoe ik me dan op dat moment voel. Want soms, stel je voor, je komt net uit een relatie een maandje en je hebt helemaal geen trek in per se direct weer een relatie. Maar je wilt wel daten, dan moet je het netjes aangeven, toch? Ja, precies, maar dat is mijn vraag. Het is niet erg dat je dat vindt, maar geef je het ook aan? Of ga je, wat veel vrouwen zijn soms ineens verbaasd van, ik dacht dat we... Nee, niet. Ik ben daar oud voor hoofdpijn, dus ik geef het gewoon aan, weet je toch? Goed punt, dit is een heel goed punt wat je nu aansnijdt, Marciano. Je bent te oud voor deze hoofdpijn. Ja. Want ik ken jou natuurlijk al best wel lang. Ja. Ik ken jou sinds vroeger. En vroeger was je was lid. Zeg maar, je was lid, laten we het gewoon zo zeggen. En je mag, want ja. Ik had een andere formule, ik dacht anders over het leven. Of ik heb andere kennis meegekregen. Iedereen wordt geboren waar hij wordt geboren. En de kennis haal je bij je geliefdes om je omgeving. En mijn kennis was beperkt, zeg maar. Vooral op gevoelens uit en zo. Nu ik daar meer heb over geleerd, voor mijn gevoel, kan ik ook anders met mijn eigen gevoelens en die van anderen omgaan.
Dat is mooi om te horen. Daar zijn we natuurlijk heel erg benieuwd. Hoe is dat gekomen? Wanneer? Niet precies welke dag, maar wanneer of hoe ging het moment dat je dacht van oké, ik heb het licht gezien. Halleluja. Niet het licht gezien. Is eigenlijk gewoon, maar je snapt wat ik bedoel. Ik ben gewoon algemener gaan denken voor mijn gevoel. Ja, maar wanneer? Hoe? Een van de grootste geheugensteuntjes is bijvoorbeeld als ik... elke vrouw is eigenlijk een moeder van iemand. Is een zusje van iemand, is een kind van iemand. Als je dat al in je achterhoofd houdt, elke keer wanneer je met een vrouw praat, ga je er heel anders mee om. En dat vroeger Dan deze vrouw moet mijn vrouw worden of daarmee moet ik seks hebben. Op het moment dat je gewoon, dat ik mijn labels heb veranderd, als in van het is een zusje van iemand, het is een moeder van iemand, dus ze heeft ook haar eigen gevoelens. Wat ga je brengen? Met wat voor energy ga ik op haar komen? Dus het is al veranderd. Het is niet meer van, ik denk niet meer zo. Want hoe dacht wat is zo? Hoe dacht je eigenlijk bijvoorbeeld, Spang, ik wil seks. En je bent op een soort geblinde tunnelvisie dat je niet eens haar ziet of haar dingen. Ja. Snap je? Oké. Nou ja, ik denk dat voor mijzelf, toen ik met jou weer in gesprek ging, toen was ik eigenlijk niet verbaasd per se, maar ik dacht toch wel van, oké, dit is toch wel even wat anders. Maar ik vind het alleen maar mooi om te zien. Dus mensen, vrouwen, er is hoop. Hè? Er is licht aan het einde van de tunnel. En aan het begin ook. En aan het begin van de tunnel. Er is in ieder geval licht. Daar gaan we het straks verder over hebben. Wat we nu gaan doen, is we gaan eerst met Marciano. We gaan Marciano eerst door het vragenvuur heen doen. Marciano gaat door het vragenvuur, mensen. Ben je er klaar voor, Marciano? Ik hoop het. Oké, ik zal even uitleggen wat het vragenvuur is. Het vragenvuur, dat zijn een aantal stellingen. En je bent verplicht om antwoord te geven. Je mag er ook niet over nadenken, heel lang. Dus het is heel snel bam, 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 bam. Antwoord geven. Omdat het best wel pittige vragen zijn. En ik zie dat je het al een beetje warm krijgt. Krijg je van mij 1 joker. Okay, dus dat betekent dat er 1 vraag is die je niet hoeft te beantwoorden. Oké, en krijg ik alle vragen om de beurt? Of? Ik ga ze achter elkaar stellen. En dan verwacht ik van jou, bam bam, achter elkaar ook gewoon antwoord. Oké. Je kan dit. Ik kan het. Er is licht aan het begin van de tunnel. Oké. Let's do this. Oké, Marciano. Liefde of geld? Liefde. Tepelklem of botplak? Wat is het? Tepelklem of botplak? Tepelklem. Versieren of versierd worden? Te lang? Versieren. Oké. Wil je onderdanige partner of een dominante partner? Dominant. Vanille, seks of hardcore? Huh? Wat nog een? Vanille is lovey-dovey. Ik doe maar vanille. Hoe zeg je dat? Vanille. IJs. Ik heb het ook maar geleerd hoor. Ik heb het ook maar geleerd. Oké. Even kijken. Familie of relatie? Familie. Trouwen of niet trouwen? Niet trouwen. Anaal of oraal? Oraal. Trio of kwartet? Zo min mogelijk, trio. En dan met een man of een vrouw? Extra. Vrouwen. Oké. Open relatie of stiekem vreemd gaan? Dan eerlijk open relatie. Samenwonen of een latrelatie? Wat is latte? Lat is dat je gewoon heen en weer gaat. Samenwonen. 3 keer per week intense seks of elke dag een vluggertje? Intens liever. Vrienden of... Nee, met je vrienden op vakantie of met je vriendin op vakantie? Vrienden. Oké. Nou, dat was het, Marciano. You made it. Hey, dat viel toch nog mee? Ik heb niks gejoker. Zo, Marciano. Je hebt het overleefd, het vragenvuur. Ja. We gaan verder, waar we het net over hadden. Want het ging over het datingproces. Je hebt al aangegeven wat dat voor jou inhoudt. Wat er is veranderd voor jou. Oké. Stel je voor, hè? Je bent nu aan het daten met een vrouw. We hebben het nu even over een denkbeeldige vrouw. Okay. Je bent met haar aan het daten. Hè? Je appt, je belt. Ja. En ik heb je net al gevraagd van oké, ga jij van tevoren met haar bespreken hoe of wat? Je zegt ja, het is wel belangrijk dat zij van tevoren gewoon weet hoe het zit, hoe ik erover denk. En dat is belangrijk. Maar het werkt natuurlijk ook 2 kanten op. Want de vrouw vindt ook heel veel dingen belangrijk. Nou heb ik van een aantal vrouwen heb ik een paar vragen gekregen. Waar ze heel benieuwd naar zijn en waar ze gewoon antwoord op willen. Dus die wil ik jou nu graag even voorleggen. Ik hoop dat je zoals net gewoon zo eerlijk mogelijk antwoord geeft.
Kom maar op. Oké. Oh, je bent aan het daten met een vrouw. En zij neemt heel erg veel initiatief. Dus zij belt jou, ze stuurt je regelmatig sexy foto's, ze vraagt je mee op date. En ze is ook heel gewillig om, zeg maar, het bed met je te delen, om het even zo te zeggen. Ja. Is dat voor jou een do or don't? Hoe sta jij daar tegenover? Het ligt eraan, als dit een vrouw is die op het begin bij alle mannen dit doet, dan is het niet interessant. Maar hoe weet jij dat, of zij dat bij alle mannen doet? Dat kan je niet weten, toch? Ja, een beetje rondvragen en een beetje Rondvragen. analyseren, toch? Ja. Er wordt serieus onderzoek gedaan, mensen. Ja, Amsterdam is klein, mensen doen te veel dingen, dus die verhalen kruisen elkaar. Je gaat het rondvragen. Maar stel je voor niemand kent haar, want ze doet er torisch goed, of ze heeft gewoon Dan krijg je niks een voordeel gedaan. van de twijfel, want als er niets te vinden is, dan misschien is het niet Oké, maar eigenlijk zeg je dus dat wat voor jou belangrijk is wanneer een vrouw, zeg maar, initiatief toont of zich seksueel opstelt, dan gaat het eerste wat eigenlijk in jou naar boven komt is, doet ze dit bij iedereen? Ja, vraag en aanbod, want als het niet bij iedereen doet, dan is het iets speciaals voor mij. Maar doe je het bij iedereen, dan is dit gewoon je karakter. Dan moet ik oppassen. En waarom zou je dan moeten oppassen? Want misschien is ze gewoon heel seksueel ingesteld. Ja, doet het maar niet dan- bij iedereen, maar dan- heeft het wel eerder gedaan? Is het dan een slechte vrouw? Is het dan gevaarlijk? Nee, maar ik heb gewoon liever dat het een, of speciaal voor mij is, of in etappes wordt opgegroeid, zeg maar. Dus eigenlijk, als je moet zeggen ja of Maar- nee, maar- heb je een vrouw die initiatief toont en zich Mijn, seksueel mijn, opstelt? mijn relatie moet niet de onderbouw van mijn relatie moet niet seks zijn. Snap je? Dat Oké, is dus ze kan beter gewoon laten zien wat voor karakter ze heeft en wat voor talenten en dat soort dingen. Yes. Ik ben heel erg benieuwd wat jij daarvan vindt. Een vrouw die zich seksueel opstelt, is dat een do or a don't? Laat het even weten in de comments. Ook als je een vrouw bent, heb je jezelf wel eens zo opgesteld? Zou je het weer of niet doen? Laat het me eventjes weten. Oké, nou, dus liever niet, zeg je, hè? Nee, het ligt eraan. In welke context? Het ligt eraan in welke context. Maar stel je eens voor. Ze is nu heel gewillig en zo. Je geeft ook aan. Dat is niet de basis. Ze laat ook zien dat ze verder gewoon... Ze doet haar ding, ze werkt, ze zorgt voor de kinderen of whatever. Is dat voor jou dan nog steeds belangrijk? Ook als je bijvoorbeeld kijkt naar het aantal bedpartners dat ze heeft gehad in het verleden. Die vraag wordt ook vaak gesteld. Ja, hoeveel bedpartners heb je gehad? Een vrouw die met te veel mannen naar bed is geweest, die hoef ik niet. En een diamant is een vrouw die niet veel is aangeraakt. Hoe denk jij daarover? Is verschillend. Wat is het verschil? Omdat de karakter uiteindelijk gesmeed wordt of zo. Het ligt eraan wat je leert bij elke partner. Als jij niet groeit bij je partners, ja, dan is het... dan- Maar oké, jij komt haar tegen. Ze heeft misschien 50 bedpartners gehad. Ik zeg maar wat. dat is... Nee. Maar ze laat jou nu... Dat, is een gewoon nee. Is een no. dat is Is gewoon een een no. Maar waarom is het een nee? Omdat vind je haar dan minder waardig? Of, Nou, als vrouw moet je ook voor jezelf weten dat je lichaam je tempel is. Dus als je te veel mannen eroverheen hebt laten gaan, dan heb je die Tory niet begrepen. Oké. Nou, dat is dus hoe Marciana erover denkt. Zoals ik net al zei, we zijn heel erg benieuwd hoe jullie erover denken. Dus praat alsjeblieft mee in de comments. Oké, dat is dus hoe jij erover denkt. Oké, de date. Dus zeg maar echt het moment dat je naar de bioscoop of je gaat naar een restaurant, whatever. De allereerste date. Wie moet er betalen? Ik, de man. Nee, voor mij, mijn mening, Ja? ik gewoon. Jij moet betalen. Ja. Wel, is dat alleen bij de eerste date of op elke date? Uiteindelijk, als je gewoon één wordt, ben je nog los. Later Ja. word je één, ben je één team. Dan maakt het toch niets meer uit. Oké. Jouw geld is mijn geld en mijn geld is jouw geld. Dus wanneer je later zeg maar een soort van koppel bent. Maar in het eerste instantie wil jij wel gewoon betalen voor alle dates. Ja. Oké. Hoe denken jullie daarover, mannen en vrouwen? Wie moet er betalen op de eerste date? Is het de man die moet betalen? De vrouw? Is het half-half? Laat het even weten in de comments. Ik zelf denk dat de man moet betalen op de eerste date. Ook vooral als jij mij meevraagt, dan moet je gewoon betalen. Je gaat me niet meevragen op date en dan zijn we klaar met eten. Dan ga je me aankijken van, dat gaan we niet. Of je stuurt me een tikkie, is raar. Maar ik ben wel het type vrouw dat als we eenmaal op date zijn geweest en ik vind jou ook leuk en ik zie dat je je best doet, dan ben ik wel het type vrouw die bij de volgende date kan zeggen, oké, volgende date betaal ik. Zeg maar gewoon vanuit mezelf. Ja. Maar er zijn genoeg vrouwen die zeggen, nou nee, dat gaan we niet doen. En ik ben ook gewoon de type man die niet schaamt. Als ik geen geld heb, zeg ik oké, is goed. Dus dan geef jij gewoon aan, ik zeg, Marciano, wil je met me mee op date? En dan zou jij gewoon zeggen van, Sang. Nee, de eerste paar keren zou ik gewoon niet op date gaan en alleen gaan. Je zou me gewoon ontwijken totdat je geld hebt. Als ik gewoon mijn geld heb, ja tuurlijk.
Wat voor een domme geheid is dat? Maar Zou ik ook doen. Maar op een gegeven moment is er zo'n klik dat ik gewoon zeg, ik ben skeer. Oh ja? Oké, is goed. Van, ja, maar sorry, maar ik wil je echt meenemen, maar... Maar ja, die schaamte moet ook loskomen, toch? Je moet niet voor elkaar schamen, toch? Dat is waar, dat is waar. Oké, dan is, denk ik vind dit zelf een hele belangrijke vraag. En dit was ook een van de meest gestelde vragen door vrouwen, maar ook door mannen. Schoonheid. Wat betekent schoonheid voor jou? Wat is een mooie vrouw? Ik denk dat je daar, voor mij, het is een stukje karakter en een stukje lichaam. Het is mentaal en fysiek. Dus hoe jij met dingen omgaat in het leven. Ja. En hoe je met jezelf, je tempo, je lichaam omgaat. Of zo. In de zin van dat ze naar de gym gaat? Of in de zin van hoe ze met het lichaam omgaat? Dat kan je op verschillende manieren interpreteren. Ja, eigenlijk is het voor elk vrouw is gewoon verschillend. Want voor mijn gevoel is het energie, weet je. Dus ik moet gewoon in je space zijn. Ik moet je voelen en dan pas... Je moet een mooie energie hebben eigenlijk. Een schone energie. Dat is een mooie verwoording, ja. Misschien mooie energie. Ik moet je energie gewoon voelen. Dat is het gevoel van mij. Oké. En als je dan een vrouw hebt die bijvoorbeeld wat aan zichzelf heeft laten doen. Ze heeft bijvoorbeeld de neus of de lippen, de gezicht, whatever. Ze heeft iets aan zichzelf laten doen. Hoe sta jij daar tegenover? Heb jij zoiets van... Het ligt eigenlijk eraan wat haar reden was. Stel je voor haar eigen gezondheid moet ze iets doen. Oké. Stel je voor... Misschien vindt ze het gewoon leuk, wil ze gewoon er goed uitzien. Gewoon. Daar ligt het ook aan wat het is en als het te veel is. Want voor mijn gevoel... Ik zou niet willen dat mijn kind dat zou doen. Dus als die moeder van mijn kind het doet, dan gaat mijn kind het ook mogen doen. Of, dan is het niet eens meer weg te praten. Dus. Oké. Ik snap het. Uiteindelijk, de moeder van mijn kind moet gewoon die self-aware hebben dat haar lichaam mooi is zoals het is. Oké, dat is mooi. Ja. Dus het moet leuk blijven eigenlijk. Het maakt niet uit wat ze doet, maar het moet eigenlijk gewoon leuk blijven. En ze moet gewoon beseffen dat het vooral om de liefde en mooiheid van binnen gaat. En het respect voor zichzelf. Is dat eigenlijk wat je zegt? Precies. En een voorbeeld voor het kind, want dat noemde je dus ook. Van dat kinderen... Je bent toch een voorbeeldfunctie? Ja, dat jij niet wil dat jouw kind later dan zou denken van... oh, dit is normaal, ik ga ook mijn lippen doen. Ja. Of, want het is een hype. En als mama dat doet, dan zal het wel normaal zijn. Nou, dan heb ik de laatste vraag. Gaan we door naar de laatste vraag. Ik wil dat je hier even goed over nadenkt. Of misschien hoef je hier niet eens over na te denken. Ik wil ook gelijk dat jullie hierover meedenken. En de laatste comment ook achterlaten. Wat is jouw grootste irritatie met betrekking tot de vrouw? En dan wordt het nog steeds over het datingsproces. Hè? Dus niet wanneer je eenmaal in de relatie zit of wanneer je getrouwd bent. Maar wat is jouw grootste irritatie met betrekking tot de vrouw tijdens het datingsproces? Laat het achter in de comments. Oh, grote irritatie. Of misschien niet irritatie, maar wat is de grootste don't? Iets wat je denkt van dit moeten vrouwen eigenlijk echt niet doen. Of hier moeten ze echt beter op letten. Misschien is dat een betere omschrijving. Is moeilijk, man. Oké. Want ik ben best wel breed. Ik laat mensen wel in hun waarde. Ik wil het eerst begrijpen waar ik mee heb gedaan voordat ik het ga oordelen. Ja, maar heb je zelf misschien een keer iets meegemaakt? Of vaker misschien dat je denkt van, dit kan echt gewoon natuurwetten, gewoon als je de eerste keer spreekt je af. Toch, je rijdt niet lekker. Ja, nee, maar dat snap ik. Niemand wil iemand die stinkt. Dat willen we niet. Nee. Snap je, als je de hele dag hebt gewerkt nog en ik weet het en je komt, oké, dan krijg je misschien een free pass of zo, maar... Ik weet niet. Het moet geen gewoonte worden, zeg maar. Je merkt wanneer je het merkt of zo. Maar verder ben je dus eigenlijk gewoon heel makkelijk, zeg je eigenlijk. Precies, want ik wil ook, hoe ik eigenlijk wil dat mensen met mij omgaan of mij ontvangen, zo probeer ik hun te ontvangen. Oké, nou dankjewel Marciano. Dankjewel. Ik vond het een heel interessant gesprek. En zoals ik in het begin al zei, ik ken Marciano al heel lang. En dus het is heel interessant om dan zo'n gesprek te hebben nu als volwassene op dit niveau. Dus nogmaals dankjewel dat je hier was. We gaan ook zeker nog verder praten. Dit was het weer voor vandaag. Dank jullie wel voor het kijken naar Inside Out. We zijn heel erg benieuwd wat jullie van deze uitzending vonden en wat jullie mening is over deze punten. Laat het even weten in de comments. Wil je Marciano volgen? Dan kan je dat ook hieronder zien. Vergeet niet te abonneren. Druk op het belletje zodat je niets hoeft te missen. Volgende week zijn we er weer met een hele interessante gast. Namelijk niemand minder dan Jarcinho. Jarcinho is natuurlijk niet alleen artiest, maar ook oprichter en eigenaar van Rotterdam Airlines. Dus druk op het belletje. Vergeet niet te abonneren. En zorg dat je volgende week weer kijkt naar Inside Out.